redden. Ja, nee, natuurlijk. We kunnen weer voorjassen over de werk. Nooit meer augustus. Hoe zijn de muzikaal? We hebben de muzikale winkel het gedaan. Het augustus. Jongens. En je ziet dat. Alleen, ja, ze zijn het vuil van de trom vergeten. Dus ze kunnen er wel op slaan, maar het sleept nergens op. En die is wel een soort pakjes en ze lopen in de GVP alleen de nek op. Ja, heel soort, laat ons nog schuren. Er is nog wat met de dokter. Die schuren mij gedraaid hier. 40 keer de gemeente van Rijkenblas. En je ziet het, dit is de groep van de Groenenberg. Met in de eerste wacht het autogeld aan. Straatkost op de vloer voor de 15 van de En de Groenenberg zegt er ook, 1 x 11 is 11 en geen 22. Dat geeft de gemeenteraad volgens de meester goed aan. En dan, ze willen al een zwart natuurlijk. En gewoon de kolom, ze willen mij heel gisteren opgewonnen. Ze horen de wagen aan boeren en dus achter ik weer gewoon rekken naar schermen. Maar volgens mij hebben we een fout gemaakt. En dan is de meester geen 4 vingeren gegeven, maar 6. Ja, en als er dan is, tellen kind op 11 vingeren. En dit is een stok weer op 1 keer 11 is 11. Goed gezag. Wer soll das bezahlen? Wer hat das bestellt? Wer hat so viel Pinke, Pinke, wer hat so viel Geld? We doen extra tafel leren, tegen van 11. 1 keer 11 is. 3 keer 11 is. 3 keer 11 is. 4 keer 11 is. Hier in de bos en de lopen die zetten we voor dit iets roken. We gaan op, maar het wil gewoon niet. We kunnen helemaal niet aan, we kunnen helemaal niet op prolongeren. De omruilen en die zullen zien.
Ik ben een boer en vaar normaal de grote van het land. Nu mag ik met de prins gewoon varen, ik heb geen handen. Nog elke snorten, dan komen ze aan. De zalen hebben niet van weet ik wie. Zo valt is de lande en vaart is de vaart. Dan leven je maar langzaam op de wiel. En daar staan ze ergens voor een deur. Dan rijdt nog ene kerel die dan me wil. De laten zien, dan ben ik gewoon. De laten zien, dan ben ik stieven. De ganse kop hier op het puttenschop, maar op de beurt laat ons maar schuiven. Ik heb een uur erop. Ik heb een nieuwe pontje kuiven. De ganse kop zit van de zoete kop, maar op de beurt laat ons maar schuiven. Daar de hoek is leuk.
Ventielen en pompen die werden al heet en iedereen wordt zo van vrienden blij. We bleven met dronken, zo als met geen. Het zingt al in de ruimte van mij. Een keer nog vol met de gemeente, want Martina heeft de sponsoring. En we hebben de chance om Romeo Trio in te gooien om weg te laten zien wat Vastelavond is. Rio is gewonnen en dat zit er over jou.
we de toppenprijs hebben gesteld. Zo'n 4 gesproken. Achteruit. Zeg, als de konstig dan begint, ik blijf te vasten. Draag ik bij de jongen 3 delen. Blijf nu langs de kant. Hier kunt de collecte maken 5 keer 11 jaar gestraft op de comité. En we hebben zo'n doel gesteld. We willen naar 11 keer 11. Facebook bericht, dames en heren, kijk even.
komen echt niet meer wie.
Ze zitten natuurlijk nog aan de spier.
Waar ik nooit heb gehad. Het was wel even werken, maar dan heb zo wel wat. Ja, ik ben zo ganz blij met mijn kamer, dat is bestemd. En dan zingen, dan zeg ik maar nog heel stem. Ik heb een kaas op de zuur. Geen Robin, laat gewoon! Allee, maak eens plaats. Film op de maand op. We laten zien dat ben ik ook. We laten zien dat ben ik stuven. Wim, geef kaas.
dansing. Charity. Hoe zijn die eindjes? Wim, vliegen jongen. Wie showen? Dat neemt ons geen af. Wim, voor die kom ik al niet geren naar zitten. Hoezeer zo'n kamerad? Geef kaas! Leef niet! Het is je Christmas, kindje achter in de kassen opladen. Wat een looi op de bergen. Wim, geef kaas! Ik gereden, ik ken er ook nog een bier. Oh, als dat maar goed gaat. Loor, de politie houdt alles goed in de gaten. Geef me bier en whisky. Leef nu, vol is vol. Op dit moment gaat niemand meer de maarden. De nacht is nog zo lang, dus vaak plezier en heel ballon. Wim, geef kaas. Het is een meerderheid van de Zittersche Vastelavond Zesdaagse. Op het diezelfde terug in de 5 uur. En blijven het uitgekoerd vandaag de Trottover. En blijven we voor de is het dat er alles gezongen wordt bij de God. Vastelavond samenleving van Tennekes en de Rotte. En ik trek voor de paalwagen van de Stadsvastelavondsvereniging de Rotte zitten. Op deze vierde dag van de Zittersche Vastelavond Zesdaagse. Want deze dag trekvlug, de optocht, de grote optocht. Ik van Tennekes en de Rotte met een krachtig driewacht zitten dan af. Zit het! Zit het! De Rotte!
figuur. Gelbe nazen en vulde glazen. Onze stadsprins van Heugenteel, 94. De regie van 4 voorzitters. Heel zo jongens. Heel nog veel mensen. Veel op de mensen uitgestopt. Roppen is weer. Dames en heren. Nederland in de ronde. Roppen van de appelsine. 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 Appelsine, appelsine. Hier is er dan stadsprins Rob de Eerste. En 3 waren zetten daarna voor stadsprins Rob de Eerste. Zet het! Zet het! Zet het! Vervier als de beste en zit niet de leste. Ik kom zo lekker. Ik weet niet,